Zo ziet het er van dichtbij uit. Het bekende gebouw van de Rabobank met daar de A73 en de spoorlijn. Ja, en deze vestiging van de Rabobank is ook aangesloten bij de LWV. En vandaar dat we hier met de vlogbus zijn neergestreken op zoek naar de directeur. We hebben het over 100 jaar ondernemen in Limburg. Op welke manier kijkt de Rabobank daarna, naar dat ondernemen in de provincie? Ja goed, wij zijn natuurlijk een belangrijk onderdeel van het bedrijfsleven in Limburg. We hebben natuurlijk grote marktposities, veel financiering ook verstrekt aan het Limburgse bedrijfsleven. Dus ja, we zijn derhalve nauw verbonden met de Limburgse economie en met het Limburgse bedrijfsleven. Hoe is het contact tussen de bank en de bedrijven? Wat hoor je zeg maar van de andere kant? Zijn mensen tevreden over hoe de bank zich opstelt ten aanzien van het ondernemen? Ja goed, goede vraag. Kijk, het bankwezen in algemene zin en daarmee ook de Rabobank hebben de laatste jaren natuurlijk niet altijd de populariteitsprijs gewonnen. Ja, wat niet betekent dat wij ons niet heel erg inspannen om het goed te doen voor de bedrijven. Er te zijn op het moment dat het belangrijk is dat het er toe doet. Jullie hebben als Rabobank ook het Business Innovatieplatform Limburg. Ja, klopt. Wat is dat precies? Ja, dat is een initiatief wat we hebben ondernomen met de 9 Limburgse Rabobanken samen. Wij willen daarmee iets bijdragen aan de economische ontwikkeling in de provincie. Op welke manier? Wij richten ons daarmee op 3 doelgroepen. Innovatieve start-ups, bestaande bedrijven die graag willen innoveren en daarnaast scale-ups, zeg maar, de bedrijven die hard groeien. En wij gaan per bank 1 adviseur op de payroll nemen die volledig zijn tijd kan spenderen om die bedrijven, die 3 doelgroepen, om die uit te filteren, om ze te coachen, te helpen via quickscan, via gesprekken en ook te verbinden met allerlei andere programma's en initiatieven. En daarnaast natuurlijk ook een stukje financieren en funden om hun een stapje verder te helpen. Dus hoe is dat tot stand gekomen, dat initiatief? Ja, vanuit de wetenschap en de constatering dat dit zijn 3 hele kansrijke doelgroepen. Maar ook 3 doelgroepen bij uitstek die vaak tegen knelpunten aanlopen in hun groei en hun groeiambitie. Ja, was die vraag ook vanuit de markt? Dat mensen aanklopten en zeiden van hé, daar zouden wij wel graag wat ondersteuning bij willen hebben? Kijk, we zijn natuurlijk al iets langer bezig ook met innovatie. Dit gaat wel wat breder, dit gaat ook gelijk richting de hele provincie. Wij denken dat we daarmee een belangrijke stap verder kunnen zetten om de bedrijven daarmee te helpen. Een vrouw aan de top omdat het moet of omdat ze de juiste dame op de juiste plek is? De juiste dame op de juiste plek. Ja? Hoe is het beleid binnen jullie Rabobank? Nou, we hebben ook streven en doelstellingen op het gebied van diversiteit. Ja. Wat maakt dat wij ook zeker de afgelopen jaren steeds meer vrouwen zien in de directies en in leidinggevende functies. Bitcoin of Ether? Beide niet. Dat is natuurlijk heel volatiel. Dat op de eerste plaats. Vooral is daar weinig toezicht tot geen toezicht op de hele handel in bitcoins. Wat ook maakt op dit moment dat daar veel crimineel geld in omgaat. En, dus in die zin zijn wij daar geen voorstander van om daar echt actief in te gaan beleggen. Big Benny of Vleesboeket? Goeie vraag. Allebei. In het weekend doorwerken of tot rust komen? Ik probeer tot rust te komen. En lukt dat ook? Dat lukt op zich vrij aardig, maar goed, ik heb ook een vrij druk gezinsleven en een vrij sociaal actief leven. Dus wat dat betreft is het weekend soms net zo druk als door de week, maar dan met andere dingen. Ben je positief gestemd over de toekomst? We hebben natuurlijk een crisis achter de rug. Er zijn mensen die roepen, niet te snel juichen. Het kan namelijk zijn dat de volgende crisis alweer voor de deur staat. Nee, ik ben positief gestemd. Ik heb ook echt heel veel vertrouwen in de ontwikkeling van de Limburgse economie met name. We zien dat die de laatste jaren echt ook harder groeit dan de landelijke ontwikkelingen. Als we kijken naar bruto toegevoegde waarde, als we kijken naar de ontwikkeling van de werkgelegenheid. Dat is ontzettend positief. En de vooruitzichten, zeker ook voor de regio, die zijn hartstikke goed voor de komende jaren. Dus daar heb ik veel vertrouwen in.